En voor weer aardig worden van de oogsten. 2 doten na 's morgens om 9 uur een kekenkot open. Wie eet er na 's morgens om 9 uur een keken? Zijn van die mensen die al draagogen van noemen zijn, hè? Wil je een hier verloren, verloren? Dit is een wolfje. Dit is toch niet om terugkomen, zeg. Jawohl! Kom eens, is er nog een stoelijke vraag, jongen? Nog een stolijke vraag. Dit is toevallig nog gelijk, de meneer wil zeer van zitten. Er is nog een plaats. Ik ben zo eenzaam, zo eenzaam. Ik ben elkaar. En waar zal het zijn, meneer? Geef mij een tong met puree. Meneer, dat is een kekenkot. Waarvoor bekijkt het? Vis moet hier 50 meter verder gaan eten. Ik ga de visje eten, dat is proper, hè? Ik ga de veel visje eten. Ik moet dat geweest zijn, hè? Geef me dan een kekentong. Moet die gestoofd of gebakken zijn, meneer? Meneer, alsjeblieft, God er hier een pakje. Die trakteer me je wel pintje. God die even niet in het pakken, hè? Zeg, dan ga je een brave jongen. Een brave jongen. Geef maar een keken met bloed. Zeg dat nog eens, meneer. Geef maar een keken met bloed. Maar zeg dat nog eens. Zeg, hoe ga maar zo weer kappen misschien? Voor mijn hoofd hem niet zo goed. Zeg, nog iets van komen of wat is? Moet dat een viertje zijn of een halfje? Een nieuw keken. Zo'n keken, nieuw keken. Wie heeft er naast morgen een keken van 2 kilo? Deze hier. Ja, laat ons vooruit gaan. Alsjeblieft, meneer. Moet je niet hebben. Pak mij. U gaat er met uw waanzin op plegen, zeg. Ik zeg een stuk van een luteuse. Ik zal een keken brengen naar Zuid. Kijk, ze pakken. Een skarrewees hier gemakkelijk boos dus slecht. Wacht maar, wacht. Kom eens hier. Hoe komt dat keken langs de ene kant zo boos is en aan de andere kant niet? Hoe komt dat? Meneer, ik heb dat keken goed gekend. En dat is altijd een moedwillig keken geweest, verstaan? Als we samen op terras gingen zonnen, heb ik 10 keer gezegd, er wordt weer zo voor water staan. Niet boven, hè? Oh, zie, niet meer maar. Niet meer maar. Dan moeten die poeten zijn. Dan moeten de poeten zijn. De voetballer gaat er niet meer van maken. Hoe komt dat kikker in de poetkast is als een avond? Hoe komt dat? Dat is niet gekomen voor te dagen, hè, meneer? Dat is voor in een kastje te slagen, dat is voor het tijd. Dan moet
Maria. In de